De premier kwam op bezoek bij Scalda in Vlissingen. Ja, ik vond het heel belangrijk om echt naar het mbo te gaan. En dan bij voorkeur niet in de Randstad. En zo ben ik hier uitgekomen, heel eerlijk gezegd. En verder in deze uitzending. Sekswerk blijft onder de radar. En Zeeuwse trots in Zeist. Goedenavond. Dick Schoof bezocht Zeeland vandaag. Een kennismakingsbezoek. Scalda in Vlissingen had de eer om de nieuwe premier te ontvangen. Het kabinet Schoof vindt het mbo belangrijk en noemt het de ruggengraat van de economie. Maar de minister-president werd vandaag ook gewezen op de zorgen die er zijn. Welkom bij Scalda. Hallo. Welkom. Tijdens zijn bezoek kreeg hij een rondleiding en ging hij in gesprek met studenten. Het is het tweede werkbezoek van Dick Schoof sinds hij premier is. Tijdens zijn eerste bezoek in Doetinchem stond de politie centraal en nu dus het mbo in Vlissingen. Ik vond het heel belangrijk om echt naar het mbo te gaan. En dan bij voorkeur niet in de Randstad. En zo ben ik hier uitgekomen, heel eerlijk gezegd. Behalve een vrolijke kennismaking met Vlissingen en het mbo zijn er ook zorgen. Zo luidde Scalda eerder dit jaar de noodklok, omdat het aantal studenten de afgelopen jaren met 7% was gedaald. De onderwijsinstelling deed dan ook de oproep aan de hele provincie om te helpen om het mbo hier overeind te houden. Iets waar het kabinet wellicht ook een steentje aan kan bijdragen. We hebben bijvoorbeeld behoefte aan dat ons gegund wordt dat wij niet alleen studenten die van het voortgezet onderwijs mogen opleiden, maar bijvoorbeeld ook zij-instromers, mensen die in de bedrijven en de instellingen nascholing, bijscholing vervullen, krijgen. Kijk, als ons dat gegund wordt, ja, dan kunnen we dat onderwijs natuurlijk overeind houden. Dan hebben we echt wel minder geld nodig. De leerlingenaantallen lopen terug, dat is landelijk overigens. Dat is niet specifiek Zeeland of specifiek Scalda. En tegelijkertijd is er een enorme druk op de arbeidsmarkt en hebben we ongelooflijk behoefte aan het talent, aan die studenten van het middelbaar beroepsonderwijs. Wat kunt u daar als kabinet voor betekenen? Ja, vooral zorgen dat het mbo echt de erkenning krijgt die het verdient. Is Scalda een voorbeeld voor de rest van Nederland? Ja, dat denk ik wel. En zo sloot Dick Schoof zonder keiharde toezeggingen zijn eerste bezoek aan Zeeland af. De GGD Zeeland maakt zich zorgen over sekswerkers, omdat die hun werkzaamheden steeds meer in achterkamertjes uitvoeren buiten het zicht van instanties. Daarom is de GGD een inloopspreekuur gestart. Ja, komt u verder. Dan gaan we naar de spreekkamer. Iedere laatste donderdag van de maand kunnen sekswerkers zonder afspraak binnenlopen bij de GGD Zeeland in Goes voor een gratis SOA-test, vaccinatie of gewoon een goed gesprek. U komt voor een SOA-test, begrijp ik? Zo hoopt de GGD een beter beeld te krijgen van de sekswerkers die niet in een bordeel werken, want dat worden er steeds meer. Ja, ik heb wel die indruk. Als je kijkt over, laten we zeggen, een periode van 10 jaar, dan zie je het aantal clubs en bordelen verminderen. Er is nog maar 1 echt bordeel en Goes. Stel je voor, je hebt een baan van een paar dagen in de week en je hebt een paar vaste klanten. Die zien wij niet. Die hoor je niet, die adverteren ook niet. Dus die zijn compleet uit de radar. En als het goed gaat, is prima, hè, want sekswerk is ook werk. En daar hebben wij natuurlijk geen moeite mee. Maar als het niet goed gaat, dan weten die mensen waar ze heen moeten. Ja, en daar willen wij dus voor zijn, want ze kunnen bij ons terecht. En wij kunnen namelijk doorverwijzen naar instanties die hen verder kunnen helpen. Door dit laagdrempelige inloopspreekuur in Goes moeten dus ook die sekswerkers beter in beeld komen. Tot ziens! Ik praat erover verder met verslaggever Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, wat hebben de Zeeuwen hier nou aan? Ja, naast dat de GGD zo een beter beeld krijgt van hoe het er allemaal aan toe gaat daar bij die sekswerkers, moeten er ook zo meer sekswerkers een SOA-test laten uitvoeren. En dat houdt dan die sekswerker zelf natuurlijk veilig. Maar doordat er minder SOA's rondgaan, biedt dat ook meer bescherming aan de rest van de Zeeuwen. En was hiervoor dan eigenlijk helemaal niks? Nee, dat ook weer niet. Gratis SOA-test, die waren al langer beschikbaar, maar dan moest je een afspraak maken. En dat bleek voor veel sekswerkers toch lastig te combineren met hun onregelmatige werk- en levensstijl. Nu kun je dus zonder afspraak binnenlopen bij dat inloopspreekuur. En dat moet de drempel verlagen. En wat vinden sekswerkers daar zelf van? Ja, dat is moeilijk om te achterhalen. De GGD heeft zelf ook heel veel moeite om die doelgroep daar hoogte van te krijgen. Maar ze hebben wel ook ervaringsdeskundigen in dienst die zelf ook het een en ander hebben meegemaakt. En van daaruit het contact met die sekswerkers opzoeken. Ze voelen zich vaak wel alleen in hun situatie. Vaak weet de omgeving ook niet wat voor werk ze doen. En ja, als ze dan dus met problemen lopen,
blijven ze er ook mee lopen. Ze weten niet waar ze terecht kunnen met hun verhaal, met hun vragen. En dat vind ik dan zo belangrijk om uit te dragen van hé, we zijn er. Zowel wij van de GGD als van maatschappelijk werk. We zijn er gewoon voor je. En we oordelen niet. Trek even aan de bel als het wat is. En dat wil ik echt naar buiten brengen van ja, het is oké. Wanneer is dit succesvol volgens de GGD zelf? Ja, daar zijn ze al blij als er 4 à 5 sekswerkers per inloopspreekuur langskomen. En als het nou goed bevalt, dan komen er misschien meer inloopspreekuren op meer plekken in Zeeland. En de GGD Zeeland denkt dan onder meer aan Middelburg en Terneuzen. We gaan het afwachten, dankjewel. 2 binnenvaartschepen botsten vannacht op elkaar vlakbij de Kreekeraksluizen in het Schelde-Rijnkanaal. 2 personen raakten gewond en beide schepen hebben flinke schade aan de romp. Het zijn 2 tankers, 1 uit Zwitserland en 1 uit Duitsland. Volgens Rijkswaterstaat is er niets in het water gelekt. De politie onderzoekt de aanvaring. Bijna 100 jaar geleden wilde Zeeland een speciale herdenkingspenning aanbieden aan Vlaanderen om het succes van het kanaal Gent-Terneuzen te vieren. Maar de Vlamingen weigerden de penning omdat de verhoudingen destijds slecht waren. Nu we allang weer met onze zuiderburen door 1 deur kunnen en er een nieuwe sluis in het kanaal komt, is de penning vandaag alsnog aangeboden. Vandaag zijn we erin geslaagd om die geschillen weg te werken en te zorgen voor een goede samenwerking. Dat is wel nodig in de grensregio. De grens bestaat, maar wij, de noorderburen en de zuiderburen, wij Vlamingen, wij delen dezelfde zorgen, dezelfde klimaatuitdagingen, we delen dezelfde taal, dezelfde cultuur. Ja, de kracht van samenwerking is voor mij onverbrekelijk. En dat is ook wat er op de penning staat. Hè. Daar staat een klein kettingje gesmeed tussen het wapen van Gent en het wapen van Zeeland. En dat is wel de kern van deze bijeenkomst, dat uiteindelijk de kracht van samenwerking onverbrekelijk is. De Zeeuwse voetbalclubs beleefden een moeizame avond in het bekertoernooi. 2 voorrondes winnen en je staat in het hoofdtoernooi, waar ook alle profclubs aan meedoen. Maar die droom is al in duigen voor Kloetingen en Goes. Hoek kroop door het oog van de naald. Hoek was de torenhoge favoriet tegen eerste klasser SDC Putten. Maar na 90 minuten en zelfs na 120 minuten was het 1-1. Tot diep in de blessuretijd van de verlenging de bal bij toeval voor de voeten van Steve Schalkwijk terechtkwam, die de 2-1 erin schoot. Is de opluchting dan ook groot? Ja, natuurlijk. Het was gewoon een hele taaie wedstrijd. En ze hebben het ons erg moeilijk gemaakt. Maar dan hebben wij toch iets andere kwaliteiten. Dan Goes, dat speelde tegen Hercules, de ploeg die vorig jaar Ajax uitschakelde. En eigenlijk liep Goes in de wedstrijd steeds achter de feiten aan, ondanks dit doelpunt van Rowan Traas. Goes verloor met 2-4. Kloetingen speelde tegen 4e divisionist Kwik 20 uit Oldenzaal. Vlak voor tijd maakt die ploeg de 1-2 en daarmee zit het bekertoernooi er ook voor Kloetingen op. Morgen is de loting voor de tweede kwalificatieronde. Dan hoort Hoek wie de volgende tegenstander wordt. En de uitgebreide samenvattingen van de wedstrijd van gisteravond vind je in de app en op de website. Ja, nog meer voetbal. Verslaggever Tom Druppers was vandaag in Zeist. We mochten vanuit Zeeland eindelijk weer eens afreizen naar het trainingscomplex van het Nederlands elftal. En dat alles met dank aan Arne Muidenaar, Jan-Paul van Hekken. Nou ja, dat is heel bijzonder. Ik denk van ieder klein jongetje die droomt van het Nederlands elftal, ik ook. En ja, iedere speler heeft zijn eigen pad bewandeld. En ik ook. En dan als je ziet waar ik vandaan kom en als je dan nu bij het Nederlands elftal staat, dan is dat wel ja, heel mooi en een trots moment. Het is net zo lang geleden dat er een Zeeuw in oranje zat als dat Van Hekken oud is. 24 jaar. Maar dat hoef je hem niet te vertellen. Weet je nou hoe lang het geleden is dat de laatste Zeeuw bij het Nederlands elftal zat? Ik heb het gezien toevallig, dat is 24 jaar geleden. Je zou sowieso hoog scoren met Van Hekken in je team tijdens een voetbalquiz. Weet je ook wie het was? Van Vossen. Ja, ik lees goed de kranten, dus ik zie de Zeeuwse kranten, die lees ik. Het was op volgens mij 29 juni 2000. Hoe oud was jij toen? Dan was ik niet oud. 21 dagen dan. 21 dagen, 3 weken. Dat heb ik niet meegekregen. Het pad dat Jan-Paul van Hekken naar Oranje heeft geleid is zeker bijzonder. Nog maar 6 jaar geleden speelde hij in de hoofdklasse bij Goes. Nu is hij een vaste waarde bij Brighton en Hove Albion in de Engelse Premier League. Verrast en vals bescheiden is hij daarom niet over zijn oranje oproep.
ook dit seizoen goed gestart natuurlijk. En dan als je in de voorselectie bij zit, dan begin je steeds meer aan te denken. En je weet gewoon dat je het goed moet blijven doen. En ik denk dat ik dat gedaan heb. En dan hoop je dat die kans uiteindelijk een keer komt. En nu is hij daar en dan moet je hem pakken, denk ik. Weet je eigenlijk hoeveel Zeeuwen eerder het Nederlands elftal shirt droegen? Dat heb ik ook gezien ergens. Ja, dit is een soort quiz. Het is echt een quizvraag. 10 toch? Klopt Zeg dat je? niet? 10? Bijna 9. Jij kan de 10e worden. Oh, Dat ik is kan toch de wel 10e heel worden, dat was het. Oké. Ja. 46 jaar geleden, in 1978, meldde Jan Poortvliet van Hekkers oom en ook afkomstig uit Arnhemuiden zich voor het eerst hier in Zeist bij het Nederlands elftal. Poortvliet is een van de 9 Zeeuwse Oranje Internationals die Van Hekken voorgingen. Hij zei dat hij heel trots was, dus ik denk voor hem ook een heel mooi moment. Sowieso voor mijn familie, maar voor hem ook. Waren jullie altijd grote Oranje aanhangers in de huizen van Hekken? Ja, dat was echt bij ons wel een dingetje altijd. Mijn vader die was altijd bezig met het Nederlands elftal en een grote tent in de tuin. En ja, elke EK, WK was een hele happening. En helaas, mijn vader is er niet meer, maar voor hem en mijn familie zou het ook een heel mooi moment zijn geweest. En ik denk dat hij heel erg trots zou zijn. Dus ja, voor mij is dat ook een trots moment. En met welk idee ben je nou hier naartoe gekomen? Je hoeft altijd op je debuut. Dat is natuurlijk het mooiste wat er is. Alleen ik denk dat ik wel een goed niveau heb in de Premier League laten zien. En dat is ook het hoogste niveau en dit ook. Dus ik ben wel benieuwd eigenlijk. Ik heb er zin in. Zaterdag kan Jan-Paul van Hekken zijn debuut maken tegen Bosnië-Herzegovina. En dinsdag speelt Oranje tegen Duitsland. Het was vandaag koeler dan de afgelopen dagen met 20 à 21 graden. Het bleef droog, heel af en toe was er een zonnetje te zien. Morgen in de ochtend bewolking en kans op een regenbui. In de middag wordt het zonniger. Het kan 23 graden worden, maar ook 26. Dat hangt een beetje af van hoe hardnekkig de bewolking zal zijn. Stefan geeft je straks het uitgebreide weerbericht. Die heeft er meer verstand van. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.